De reis is begonnen. Een fascinerende reis door Zuid-Peru naar de bakermat van de Inca-beschaving. Van Lima via de Ballestas-eilanden naar de zandduinen van Ica. We vliegen over de mysterieuze Nazca-lijnen en reizen door naar het koloniale Arequipa. In de Colca Canyon zijn we getuigen van de sierlijke vlucht van de condor. Op het Titicacameer wandelen we over de drijvende Uros-eilanden. Om vervolgens te eindigen in de heilige Inca-vallei, waar we het imposante Machu Picchu bewonderen. Dit is Peru, land van de Incas.